energy vibration lezing voor de harde mensen. Dit is voor de full moon lezing van november voor de aarde element mensen. De sterrenbeeld van de Stier, de Maagd en de Steenbok mensen. Oké, this is voor de sterrenbeeld voor de Stier, de Maagd en de Sun en Stier, Maagd en Steenbok mensen. Jullie zijn aarde mensen. Now, deze full moon energies is zeer positief, omdat wat je kan hier zien en wat je ziet gebeurt voor jullie, het heeft mee te maken met Jupiter. Jupiter, een van de meest gelukkige planeet, komt voor jullie aarde mensen. Dus dit is zeer, zeer positief. Dus als je bent iemand die is overdag geboren, als er is iemand die is overdag geboren, als je bent overdags geboren, dit is je energy vibration. So je hebt geluk, je hebt emotional situatie met de vismensen en je hebt Uranus komt op, which is een planetary aspect. Dus je hebt de twee planets en de waterelement. Dus daar zijn some emotional situatie met de vis, kreef of scorpion, with a vispersoon. Okay. Now, voor de moon mensen, je hebt mee te maken met de intuïtie, je hebt mee te maken met de cancer, dat is zeer positief. Je hebt mee te maken met de tweeling mensen en je hebt mee te maken met de boodschappen mensen. Nou, wat is goed, en ik zie dus vaker komen, is dat de boodschappen mensen en Jupiter is geluk. Dus jullie zonmensen krijgen de geluk van de planetary Jupiter. En jullie moonmensen krijgen de geluk van de boodschappen mensen. En dit is best wel goed. Dus als boodschappen is in je birth chart of zo, je gaat dus even zien hoe dit even gaat even uitwerken en gaat even uitspelen voor jullie. Nou, Jupiter komt binnen. Saturn is here. The central is the vis. Okay, the central is the vis mensen. Now the vis mensen is zeer positief, omdat die awaken is watermensen, maar die zijn goed voor jullie aarde elementen. Om te connecten met de vispersoon is zeer positief, omdat die helpt je om je leven vooruit te gaan in het leven. En dat is best wel goed. Als we bekijken Saturn, we hebben Jupiter en we hebben de energie van de Cancer. So, dus sommige van jullie krijgen hulp van de kreefmensen om een beetje geluk in je leven. Sommige van jullie, de kreefmensen, worden gehaald uit je leven. Sommige van jullie, Saturn brengt geluk in je leven voor de zon zijn mensen. Nou, als we kijken voor de moon mensen, je hebt een effect, some emotional situatie tussen de vis en de tweeling mensen. Dus voor jullie moon mensen, je hebt een situatie met de vis en de tweeling. En het is een emotional situatie dat gaat even spelen tussen jullie en de vis en de tweeling mensen. Dus, pas hierop. We gaan even kijken hoe dat gaat affecten. Dus niet vergeten, als je bent overdag geboren, Jupiter, overdag tot en met 6 uur 's avonds. Dit is je energy vibration. En na 6 uur 's avonds, tot de volgende dag overdag, tot de volgende keer 6 uur 's avonds. Dit is de moon energies. En je hebt mee te maken met de kreeft, de tweeling en boodschappen. Wat ik zie hier is dat de kreeft en de tweeling komen op. Het heeft mee te maken met de liefde. Oké, kreeft en de tweeling, het heeft mee te maken met de liefde. Het is zeer positief. Het is zeer goed en het aligns je. En het is positief. Nou, we gaan even kijken en we gaan even zien wat gaat voor Jupiter. Jupiter komt binnen met wijsheid. Ik breng wijsheid voor jullie aarde mensen. Oké, so Jupiter brengt wijsheid naar jou naartoe. En met dat wijsheid dat je hebt, het gaat geluk. Het brengt je heel veel geluk in je leven, omdat je gaat het op een goede manier. En daarom komt Jupiter om de wijsheid te alignen. Als je align jezelf, dus voor jullie zonmensen, vaak op aan de planets of in Jupiter en Uranus.
Uranus, om even mee te werken met deze full moon. Dan met de wateremotie, completion. Dus sommige van jullie kaarten en completion hebben met de vis mensen en met de tweeling mensen. Oké, dat is een completion. Dus is een eind of een karmatic situatie. Een emotional karmatic situatie waar daar komt een completion. Oké, we hebben completion with the energy of death. Iemand zit te mourn. So sommige van jullie, als je bent in een relatie met een vis of een tweeling, kan de eind van een relatie. Maar zullen we even verder kijken. Oké. Dan Uranus komt in om je iets te laten zien, a discovery. Dus Uranus brengt information. En dat information ga je best wel gebruiken. Uranus brengt information naar jullie naartoe. En dat is voor de sun sign mensen. Dat is voor de sun sign mensen. Het is over wijsheid en completion van de emotional situatie met een vis. Mensen, Saturn gaat deze vismensen uit je leven uit kan halen. Voor de crave, we have the energy of enlightenment voor de crave mensen. Dus voor jullie aarde element mensen. Jullie werken met de crave mensen. Een crave persoon brengt informatie naar jou naartoe. Oké? Dus jullie moeten uitkijken voor crave mensen. Deze crave mensen gaat wat informatie naar jou naartoe brengen. Deze crave mensen komen om informatie om jou om te vertellen iets wat is gebeurd en even wijsheid en informatie om jou naartoe. We have the energy van de tweeling. De tweeling heeft mee te maken met perfection. Dus er is een situatie dat heeft mee te maken met perfection. En de tweeling brengt iets of perfection in je leven. En het kan via relatie, oké? Of het kan een eind naar een situatie. Die brengt je informatie om hoe een situatie te behandelen, oké? Dan hebben wij de energie van de boodschatten. Expandency. En expandency is ook de energie van geluk. Omdat de boodschappen brengen deze situatie in je leven om even wat informatie aan jou om te geven. Dus voor jullie aarde mensen, het is meer van een recovery en geluk, oké? Dus je overkomt een situatie. Voor jullie aarde mensen. Je overkomt een situatie in je leven waar je ziet de waarheid van een situatie. Je overkomt deze situatie en je komt uit in een zeer, zeer positieve manier. En dit is best wel goed. Je overkomt een situatie en is in een best wel goede manier. En dit is zeer positief. Nou, als we bekijken deze situatie, we zien zoveel positieve energy voor jullie aarde mensen voor deze full moon. Heeft mee te maken dat november full moon was in Taurus. En dat heeft mee te maken dat de energie van de Stier mensen, van de full moon, november full moon was voor de Stier mensen. En je ziet dat de energy was so powerful. Het brengt jullie heel veel geluk, omdat het is over informatie. Allebei oversteken elkaar. Het is informatie. Uranus brengt je nieuwe informatie dat je het niet kan weten. Deze crave mensen komen in je leven om jou informatie ook om te geven over bepaalde situatie. Dat is gebeurd dat je was niet van geweten. Jupiter brengt wijsheid, maar dat wijsheid ga je gebruiken om succes in je leven om te brengen. En de expansion hier, dat komt binnen. Dus de energie van een eerstel. Het is een eerstel voor jullie aarde mensen. Echt een positief eerstel, want Saturn is hier en de energie van de vis zijn hier. En dit is best wel goed. Het is a form of completion dat komt binnen. Dus voor de wijsheid, je krijgt best wel
veel informatie. Laat los van de zorgen. With a completion. Het heeft mee te maken. Je gaat werken samen met de vis en de tweeling om iets een completion in je leven om te maken. 9 van Pentacles. Uranus. Bring je informatie waar je kan geld van verdienen. Oké, Uranus breng je informatie waar je kan geld van verdienen. En dat is best wel goed. Hier zien wij de energy of geld binnenkomen. De energy van geld binnenkomen. Oké. Dan hebben wij de energy van de crave en de enlightenment. We gaan even zien wat komt op voor de energy van de crave en de enlightenment. Informatie. Iemand... dat is een viscrave of scorpionnetje. Gaat je even informatie brengen. En dat ga je helpen. De energie van de luchtmensen komt binnen. De tweeling. Ik zie de tweeling brengt perfectionist in je leven. De tweeling brengt perfectionist in je leven. Dan heb je de energie van de 8 van zwaarden. There's an expansion dat scorpionnetje doet. An expansion dat scorpionnetje doet. Nou, de vismensen brengen alleen liefde in je leven. Oké? Dus sommige van jullie gaat even connect met de vismensen. En die gaat echt liefde, powerful liefde. Dus jullie hebben geld, jullie hebben samenleving, jullie hebben connection. Sommige van jullie gaat even netwerken met vis en de tweeling. En voor de vismensen, die brengen gewoon krachtige liefde in je leven. En die laat je iets zien dat je hebt niet eerder gezien. Oké? Nou, we gaan even kijken voor de zonmensen. De zonmensen, jullie krijgen, en dit gaat effect alle zonmensen. Als je bent overdag geboren, dit ga je effect. Nou, de energie van Jupiter, 1 en 18 is 19. Dat is the universe. Is always de 9 van cups is zeer positief. En je hebt 2 keer 9 hier. Oké, dus het is wijsheid. Het is een wijsheid dat komt binnen. Dus Jupiter gaat voor jullie aarde mensen informatie, wijsheid gaat binnenkomen. En dan met dus wijsheid, het komt in de vorm of informatie, gedacht. So it says Jupiter connect with you via de gedachte en breng je wijsheid. En met dat wijsheid, het komt via de gedachtegang. Dus voor jullie, dit gaat jullie allemaal affecten. Element van water gaat allemaal van jullie effect, want het is de element of emotie. Dus de element van water komt op, is de element of emotie. Er is een eind naar een situatie, een completion, een eind naar een situatie en dat is goed. Dan ga je even connect met anderen en dat kan met de vis en de tweelingmensen om even een samenwerking te brengen. Ik kijk dus niet zoals het dood. Ik kijk als een completion. Als dat was een dood, dan het zal best wel opkomen. Het is gewoon een completion of een emotional situatie dat je hebt even ongewerkt. Je gaat even netwerken en hulp krijgen om dit te beëindigen. En het gaat effect allemaal van jullie. Als we gaan even verder, Uranus is een ander planet. Dat gaat ook voor jullie. En jullie zonmensen is gelukkig. 3 keer 9. Het komt tot een eind in je leven en een nieuwe start. Het is zo, het is de universe trek iets uit of je leven en een nieuwe start. Dus informatie komt naar jou naartoe en geld. Met dat informatie ga je echt verdiend hiervan. Oké? Met dat informatie ga je hiervan gediend. En dit is best wel goed. Geld komt naar jullie naartoe. En dit is zeer, zeer positief. Als we gaan even bekijken naar de moonmensen. De energie van de moonmensen is de mensen die is geboren na 6 uur tot en met de 6 uur. 'S'avonds, oké? En crave, en als crave is in, als de energie van de crave is in your birth card of je heeft mee te maken met crave mensen. Sommige van jullie kunnen achterkomen over iets. En dit brengt je verdriet. Maar is informatie, het kan een crave geven de informatie of je krijgt informatie van een crave, dat geeft je
verdriet, dat brengt verdriet in je leven. Sommige van jullie, als je hebt de tweeling in je birthchart, perfection, je krijgt hulp van iemand dat is je krijgt hulp van iemand dat is een tweeling. En dit is best wel goed, omdat het is zeer positief. Deze persoon gaat even deuren voor jou gaan openen. Oké? Als je ziet de 11 en de 11. Deze persoon en is ook een tweeling. Dus die gaat echt deuren voor jou gaan openen. En dit is in zeer, zeer een positieve manier. Perfection is hier. En de tweeling zijn echt perfection mensen. En die gaat je helpen om even deuren voor jou om open te maken. Nou, we hebben de energie van de boodschap. Heel veel 9 is in jullie lezen. Dus er is een spiritual full moon voor jullie. Expansion van informatie. Dingen dat je hebt niet achter kunnen weten. Bepaalde dingen. Daar komt een expansion, informatie komt naar jou naartoe dat je was niet van toepassen. En dit is best wel goed, oké? Dus dit is zeer, zeer positief. Dus align jezelf met deze energie, omdat dit komt door voor jullie in een zeer, zeer positieve manier, oké? Positief. Krachtig. Dus de outcomes. Heel veel van jullie hebben mee te maken met de vismensen. Die brengen liefde in je leven. En die brengen ook hulp. Voor jullie, deze full moon is een recovery. Een eerstel from iets in je leven. So the outcomes is really liefde. Een eerstel van jullie. En deze eerstel brengt heel veel succes in je leven. Oké? Dat is zeer, zeer positief. Dames en heren, niet vergeten om te delen deze video. Thumbs up, connecten. Luister naar de maandelijke lezing. Maar ook ga eens even terugkijken naar de kwartale lezing. En ik wens jullie een zeer, zeer positieve maand toegediend. Namaste. Tot volgende keer.